Nou, geweldig. Weten jullie zeker dat jullie een turnvereniging zijn? Wie heeft 1000 pakjes voor je klaarstaan? Sinterklaas. Wie mag met zijn paard over jouw dak gaan? Sinterklaas. Oh, wat kan het nu fijn zijn? Een slok marsepein tussen snoep en speculaas. Ben jij? Wie heeft 1000 pakjes voor je klaarstaan? Sinterklaas. Sinterklaas. Schrijf een briefje, teken een stoomboot, leg je lijstje al klaar. Niet vergeten hoor! Tel de nachten die je moet wachten op het feest van het jaar. Zet je schoentje maar bij de haard, met een worteltje voor zijn paard. Hip, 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 hoera voor Sinterklaas. Wie heeft 1000 pakjes voor je klaarstaan? Sinterklaas. Wie mag met zijn paard over jouw dak gaan? Sinterklaas. Oh, wat kan het hier fijn zijn? Een slok marsepein tussen snoep en speculaas. Wie heeft 1000 pakjes voor je klaarstaan? Sinterklaas. Sinterklaas. Als ooit iemand denkt, ik ben beter, Sinterklaas, jij mag gaan. Dan is die eraan voor de moeite, hij is niet te verslaan. Oh nee hoor, want er is er één en die heeft alles eeuwenlang overleefd. Hip, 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 hoera voor Sinterklaas. Wie heeft 1000 pakjes voor je klaarstaan? Sinterklaas. Wie mag met zijn paard over jouw dak gaan? Sinterklaas. Oh, wat kan het hier fijn zijn? Een slok marsepein tussen snoep en speculaas. Wie heeft 1000 pakjes voor je klaarstaan? Sinterklaas. Wie? Sinterklaas. Kom op, kopie, tempo! Maar ik moet eerst nog proeven. Sinterklaas. Sinterklaas. Ergens in het binnenland van Spanje, bij het kasteel van Sinterklaas, staat een heel aparte school en ja, daar kan je studeren voor Pieter Baas. Wow, oh, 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 daar leer je elk geheim. Wow, oh, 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 wat het is om Piet te zijn. Een echte Piet, die kan strooien als de beste. Een echte Piet klimt zo op het hoogste dak. Een echte Piet is een kei in speelgoed testen. Een echte Piet zingt alle liedjes met gemak. Wil je werken voor de Sint? Is dit waar je begint? Word een echte Pieterbaas op de Pieterschool van Sinterklaas. Hoe komen wij Pieten toch naar binnen? Zonder schoorsteen bij je thuis. Wat kan je met een snoes of spray beginnen? Tegen honden in een huis. Wow, oh, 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 zo leer je elk geheim. Wow, oh, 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 wat het is om Piet te zijn. Een echte Piet, die kan strooien als de beste. Een echte Piet klimt zo op het hoogste dak. Een echte Piet. Die mooie kinderen op de balk en die afsprong zo goed. Nou. Ik denk dat ik hierover ga dromen vannacht. Zo mooi. Ik heb het nog nooit zo mooi gezien.